50 jaar van Boekel. Dat is 50 jaar ondernemerschap. Dat is groeien van een graafmachientje en een schuurtje tot een gerespecteerd miljoenenbedrijf dat actief is in tal van specialismen. 50 jaar van Boekel is 50 jaar graven, zweten, zwoegen. 50 jaar je nek uitsteken. Steeds op zoek naar het werk. Het complexe werk. Het zware werk. Technisch werk. Groot werk en klein werk. Dichtbij en ver van huis. Vijftig jaar van Boekel is 50 jaar samenwerken. Schouders eronder, mouwen opstropen. Maar ook 50 jaar visie, strategie en kansen zien die anderen laten liggen. Vijftig jaar van Boekel is 50 jaar van doe maar gewoon en bescheidenheid. En dat laten we vandaag even varen. Van Boekel slaat haar vleugels uit. We laten zien op welk hoog niveau we acteren. En wie een vogelvlucht ziet wat we neer hebben gezet, kan eigenlijk alleen maar trots zijn. Wat ik hier zie is samen sterk. Wij zijn met heel veel mensen elke dag op de baan en we zijn één groot familie. Maar hoe komt dat? Wij zijn een echt van oorsprong een familiebedrijf en nog steeds. Daar zijn we hartstikke trots op en vele handen maken licht werk. In een vliegtuig zit eigenlijk alles in wat je maar kunt denken. In een vliegtuig zit alle techniek in waar wij ons mee bezighouden. Een vliegtuig die overbrugt grenzen. Die we met z'n allen met ups en downs gelegd en verlegd hebben. Nou, die grenzen zullen we ook zo, straks ook zo gaan beleven. De geschiedenis van Van Boekel, die kunnen we uit de lucht kunnen we die zien. We zullen zeg maar alle aspecten, alle facetten, alle activiteiten die wij met z'n allen beleefd hebben, die kunnen we op die manier prachtig zien vanuit de lucht. We are coming home, summer wind is whispering your ear. Terwijl de oude Antonov over de fraaie projecten vliegt, dwalen de gedachten van de familie af. Want wij zien een toestel uit 1948 dat nog met speels gemak door het luchtruim klieft. Maar Peter van Boekel denkt, terwijl hij daar in de lucht het stuur overneemt, aan heel andere zaken. Hij ziet de parallel tussen dit klassieke toestel en Van Boekel. Klopt. Ik zie eigenlijk alleen maar de spanbreedte, de spanwijdte met zo'n vliegtuig is al een beetje een voorbeeld hoe Van Boekel wil acteren. In de breedte kijken, de vleugels uitspreiden en niet te bang zijn om dingen te ondernemen. We vliegen over Dommelsvoort. Althans, wij zien een oude zandwinning met een gloednieuwe brug. Maar deze ondernemers zien terwijl ze omlaag kijken de kansen en mogelijkheden. Een recreatiegebied dat zijn weerga niet kent. Om deze mogelijkheden als projectontwikkelaar te zien, heb je een visie nodig die veel verder reikt dan de dichtstbijzijnde horizon. Klopt, je moet inderdaad een visie hebben op iets en je weet van tevoren echt niet waar je gaat eindigen. Je hebt er een bepaald beeld bij en dat beeld moet je gaan verwezenlijken. Maar ja, als je alles van tevoren weet, was het makkelijk kaarten, maar zo werkt het dan eenmaal niet. Dus we hebben toch altijd maar een beeld van waar zou ik met bijvoorbeeld een landgoed of een streek of een grondstuk of een bedrijf of een onderneming of zoals hier in Dakota, wat wil ik dan weer doen? Waar wil ik naartoe? We weten heel goed waar we naartoe willen. Daarom realiseren we in Nederland, maar bijvoorbeeld ook in Tsjechië en Duitsland, spraakmakende projecten. En
ondertussen vragen wij ons af of Jos van Boekel, als hij uit het raampje kijkt, wel echt naar de civiele werken kijkt en geniet van de projectontwikkeling. Zijn aandacht gaat naar de techniek van deze dubbeldekker. Naar het geluid van de haast antieke motor. Klopt. Dat is helemaal ons ding. Wij zijn bovenraamtechniek en thuis in alles wat motorisch, technische oplossingen, innovatieve dingen. Vooral leuk bezig zijn met techniek. En klantgerichte oplossingen bedenken. En klantgericht denken zit Van Boekel echt in het bloed. Naast wat champagne natuurlijk. In het klantgericht denken kan Van Boekel werkelijk out of the box denken. Geert Van Boekel ziet, als hij hier uit het raam kijkt, niet alleen groen. Hij denkt ook groen. En toen hij vanochtend zag hoe deze Antonov werd volgetankt, dacht hij daar het zijne van. Klopt, ja. Ik zie hier ook oude vliegtuigen die oude brandstof gebruiken, fossiele brandstof. En in de beleving van New Fos is het belangrijk dat we onze maatschappij vergroenen en verduurzamen. En dat betekent alternatieve brandstoffen produceren waar de onder andere deze oude vliegtuigen mee gevuld gaan worden. Want wat wij als New Fos doen is van zachte biomassa-stromen zoals grassen, riet, tuinbouwloof, aardappelloof, bietenblad, al die producten, maken wij hout. Samen tot op grote hoogte reiken. Dat is wat Van Boekel met haar klanten wil bereiken. En daarvoor ontmoet het in de markt gelukkig veel enthousiasme. Ja, seit 10 jaar bouwen we hier den civielen Flughafen in Weeze auf. Dat is een grote Herausforderung. Gemeinsam mit unserem niederländischen Investor. Und für einen solchen Flughafen, für einen solchen Aufbau braucht man flexible Partner. Man braucht Firmen, die out of the box denken, in Lösungen denken. Und Van Boekel macht das seit 10 Jahren mit uns. Deshalb verbindet uns seit 10 Jahren eine lange, gute Geschäftsbeziehung. Nun ja, danke. Von solchen lovenden Worten raak je haast vanzelf in de wolken. Terwijl wij met het hoofd in de wolken zijn, staat Paul van Boekel met zijn B-Concrete bril op, juist met de beide benen op de grond. Klopt helemaal. Ik kijk, als ik een vliegtuig zie, dan zie ik natuurlijk een prachtig vliegtuig met een stuk geschiedenis, met een stuk historie, waar je niet moet vergeten. Maar toch moet ik eerlijk zeggen, ik heb iets meer met beton. B-Concrete heeft als specialiteit het innovatief denken in beton. Waar de standaard betonindustrie ophoudt, start B-Concrete. Aan alles is te zien dat deze familie gewend is om in de cockpit te zitten. Aan het stuur. Sterker nog, Van Boekel vliegt ook zelf. Met EcoFlight hebben we een bedrijf aan boord dat met een eigen minivliegtuig beelden kan schieten en interpreteren. Ook daarin zijn we innovatief en uniek. Dat klopt. Wij bij EcoFlight zijn luchtfotografie-specialisten. Dat betekent dat we graag kijken naar foto's. En niet zozeer omdat we het leuk vinden, maar omdat we daar informatie uit kunnen halen. We kunnen daar ruimtelijke informatie uit halen. En daarmee bedoelen we de wat is waar informatie. Waar is het gat in de dijk? Waar is het lek in de pijpleiding? Waar zijn de dieren in het dierenreservaat? Van Boekel is ondertussen ook aards. We zijn gravers, maaiers, grondwerkers. We hebben een uniek bedrijf dat extreem flexibel is. En dat klussen kan behappen van een enorme omvang. Doordat we snel mensen bij kunnen schakelen vanuit ons eigen gespecialiseerde uitzendbureau Werk Nu. Maar ook doordat we veel werk kunnen toevertrouwen aan onderaannemers. We zijn aards, staan met de poot in de klei. Maar geloof ons, we zijn ook hoogvliegers. We zijn een bijzonder bedrijf dat op een niveau acteert waar maar weinig aan kunnen tippen. Daar mogen we allemaal trots op zijn. Werkelijk trots. We zijn niet zo trots op het werk, ik niet, maar wel op de jongens. Ja. Zo, hoe close dat we allemaal samen zijn. Ja. Ja. En met zoveel nuchterheid haal je niet alleen de 50, maar vlieg je ook door naar de 100.
trap je dan weer niet. Hè? Ja, ja, dat is. Oeh. Smoeder, dat gaat er zo. Ja. Ik heb ooit een aast erover gelegen. Ja. Lekker vroeg aan, hè? Ja, precies.